Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op het Zultrex, de enige echte natuurlijk. Nou, wel pas had ik het in de vorige vlog en in de vlog daarvoor waren we natuurlijk geweest. De Goese Kermis. Ja, ik vond hem dit jaar tegenvallen, had ik dus in de vorige vlog al verteld. Ik zei het ook al in de vlog toen ik daar was. Ik vond hem echt tegenvallen. En ja, wat gebeurt er, jongens? Wat gebeurt er? Een ongeluk, een ongelukje. Ik weet niet of dat het een ongeluk of een ongelukje is. In ieder geval is er een operator ja, onder de attractie terechtgekomen. En ja, heel erg raar, heel erg vreemd is het om te bedenken dat je dan, ja, dat je dan natuurlijk ja, een paar dagen daarvoor, twee wou ik zeggen, nee, het zijn wel een stuk of 4 dagen daarvoor, dat je daar nog langs gelopen hebt. En ja, dat nu ineens dit ongeluk gebeurd is. Het gaat over de attractie Tweet Dance. Jullie hebben hem gezien op de Goese Kermis, hebben jullie hem voorbij zien komen. Jullie hebben hem ook op de kermis tegengekomen in Bergen op Zoom, want daar was hij toevallig ook. En ja, ik zal even een bericht lezen. Jullie weten het wel. Ik heb deze bericht hoorde ik op die bekende website waar je over de kop gaat. Op de kermis in Goes heeft donderdagmiddag een ongeluk plaatsgevonden. Rond 3 uur 's middags raakte een 26-jarige medewerker van de kermisattracties Tweet Dance gewond. Hij betrad het platform toen de attractie een draaiende bank met 20 zitplaatsen nog in werking was. Dat bevestigde de woordvoerders van de politie en de inspectie SZW. De man kwam onder de bank terecht. Hij liep daarbij een gebroken been en een kaakfractuur op. Zijn wondingen waren dusdanig dat hij naar het ziekenhuis moest, zei een politievoorlichter. De arbeidsinspectie is een onderzoek gestart naar de toedracht van het incident. De kermis in Goes startte op vrijdag 6 augustus. Het evenement op het Da Vinciplein duurt nog tot woensdag 18 augustus. Heel vervelend. Ik wil deze medewerker wil ik eventjes ja, heel veel sterkte toewensen. Deze 26-jarige medewerker wil ik heel veel sterkte toewensen. En ook de kermisexploitant wil ik heel erg ja, sterkte wensen. Vervelend. Ja, en ja, er gebeurt altijd wat. Maar ja, er gebeurt altijd wat. Op een kermis is het echt veilig, jongens. Jullie kunnen gewoon echt in een attractie stappen. Want ja, zulke incidenten, ja. Meestal gebeurt dit echt niet. We weten natuurlijk dat er een tijdje terug natuurlijk wat met de breakdance was het, volgens mij, als ik het goed heb. Of nee, de decadence was het. Dat er iets met de decadence gebeurd was. In Amerika natuurlijk, in Ohio, met die KMG-attractie. Maar over het algemeen is het best wel veilig. Er worden wel strenge veiligheidsvoorwaarden worden er gedaan. En ja, het is zelfs nog 10 keer beter dan in een auto stappen. Een kermisattractie is echt niet gevaarlijk. Heel veilig. Er zijn echt heel veel procedures voordat zo'n attractie neergezet mag worden en dat er mensen in mogen. Er worden echt wel hele strenge eisen hier in Nederland. Worden er hele strenge eisen aan toegevoegd. Dus stap gewoon in de attractie. Schroom je niet. Ik zou zeggen, schaam je niet. Nee, schroom je niet. En stap gewoon in die attractie, want het is echt wel safe voor jongens. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik zou zeggen, jongens, vonden jullie deze video leuk? Doe even een duimpje omhoog. Ja, klinkt een beetje gek. Vond je deze vlog leuk? Doe een duimpje omhoog. Maar doe even een duimpje omhoog voor deze video. Blijf het kanaal in de gaten houden. In de gaten houden, Peter Pan. Ja. Bijna 1000 abonnees. Abonneer eventjes.
En ik spreek jullie allemaal. Vergeet ook niet het belletje aan te klikken voor de notificaties. Jongens, groetjes van deze kant. En tot de volgende. Bye bye. Hoi.